Net hoe libben. Nou, het is een dikke teringzooi volgens mij. Nou, nog wel erger. Het is een slagveld. Ja. Het is één groot drama en één grote roes waar we eigenlijk momenteel in leven. Zeker Norma. Maar ongelooflijk hoeveel kracht hij heeft. En ze gaat maar door. En ja, wat er is overgebleven moet blijven staan. Dus de dieren die er nog zijn, daar doet ze alles voor. En ja, het is niet te beschrijven. Hoe is het met haar? Mag het? Kut. Ja, het is echt kut. Ja. Het is, de pijn is ondraaglijk. De verhalen. Het is een hele dubbele wereld. Aan de ene kant heb je fantastische acties die opgezet worden. Heel Facebook wordt volgegooid met geld doneren, spullen doneren. Iedereen is bezig. Bekende Nederlanders die zich ontfermen over Norma. En aan de andere kant heb je het verdriet. Het bluswater wat er niet was. Wat te laat was. Waardoor er nog meer is afgefikt. En eigenlijk dieren zijn gestorven. Dat had niet gemoeten. Het is ongelooflijk. Nou ja, je zei al, het is een puinhoop. Op dit moment, wat gebeurt er nu? We zijn nu eigenlijk gewoon op het erf van het overleven. Zorgen dat de dieren die er zijn, de paarden zijn er nog, die staan bij haar. De honden zijn bij haar. De varkens en het bokje is er. En het kleine lammetje, haar overleving op dit moment. Het lammetjeelt daarin. Ja, dat redt haar, dat trekt haar er doorheen. En alles wat er nog is, daar staat ze sterk voor. En daar zijn we bezig. We zijn puin aan het ruimen. We hebben gisteravond tot laat in de avond zijn we in het huis bezig geweest om lichaampjes naar boven te halen. En dat is, ja... Ja, nee, ik snap je helemaal. Ik moet zeggen, in totaal andere verhoudingen. Maar ik had hier gisteren 3 hele kleine vogeltjes uit een vogelnestje. En die zou ik opvang verzorgen. En het was net laat en die stieren we eigenlijk in mijn handen. En nou, de rest van de dag kun je maar wel bij elkaar vegen. En als ik dit even vertaal naar Norma, ja, kun je wel inpakken. Ja, ik heb zelf 2 kinderen. En voor haar voelt dat hetzelfde. En ik sluit ze in mijn armen 's avonds en ben dankbaar. En zij heeft ze voor de ogen zien verbranden. En dat kan je niet bij. Brekt in hart douwen, hè? Ja, ik durf niet in te breken. Nee, ik snap die wel. En heel veel... Beestenliefhebber ik? Ja, zeker weten. Ja. Als dat van die ja, ik ken het haast net en zeker Norma, uitgerekend Norma. Uitgerekend Norma, die zo puur is, zo zuiver. Altijd voor iedereen klaar staat. Dag en nacht, raad en daad. Iedereen opvangt en nooit maar 1 seconde aan haarzelf denkt. En juist zij. Dus het is, ja... Ja, mijn hart bruts voor de beesten en van Norma en iedereen die daar natuurlijk ook helpt als vrijwilliger. Daar zetten we even een punt achter. Laten we even naar de toekomst zien. Je bent op dit moment belangrijk. Kun je vrijwilligersbroeken? Ben er genoeg? Hoe kunnen we helpen? Op dit moment gaat het eigenlijk alleen om de financiële hulp die we heel hard nodig hebben om te zorgen dat het nieuwe Norma's Universum er gaat komen. In verbeterde versie. Zodat alle dieren weer bij elkaar kunnen komen. Want het zit natuurlijk in opvang. De katten bij de dierenarts zitten gedeelte. Thuis is een gedeelte, althans thuis. Wat er nog van over is. Dat moet weer bij elkaar. Het moet helen. En dat kan alleen maar in een nieuwe Norma's Universum. Dus dat betekent heel veel geld bij elkaar zamelen om te zorgen dat er een boerderij komt met land waar alles weer kan komen. Even toch een pijnlijke zakelijke vraag. Was er een verzekering? Ja, dat was er. Dat was allemaal goed geregeld. Dus ja, hoe dat allemaal zit, daar weet ik niks van. Gaan we niet over de details hebben, maar dat is in ieder geval deels gedekt, maar er moet meer geld komen. Er moet veel meer geld komen, want het moet opgebouwd worden van de grond. Vergis je ook niet in de dierenartskosten die er nu aan gaan komen van alles wat we hebben kunnen redden, maar wat wel gewond is. Dus dat moet ook hulp hebben. Daar komen kosten van. Straks alle voeding, alles is weg, alle medicatie, alles moet er weer komen. Dus daar is heel veel geld voor nodig. En ik ben enorm trots op ons Nederlands volk. Dat we met z'n allen zoveel kunnen doen voor haar op de achtergrond. Ook de bekende Nederlanders die maar proberen aandacht te trekken om geld te halen. We hebben sms'en, dan doneer je rechtstreeks naar... Ik weet het nummer zo even niet uit mijn hoofd. SMS mij jouw sms-nummer straks en dan ga ik het voor 4 nog even roepen. Ja, zullen we het zo afspreken? Ja, helemaal goed. Dan doneer je rechtstreeks €2. Het kan natuurlijk rechtstreeks naar de stichting Help Norma. En ja, het geld is het belangrijkste. Maar alles wat iedereen doet is enorm lief.
Je zegt Stichting Help Norma. Is er een site of zoiets mensen nu op internet daar naartoe kunnen gaan en bijvoorbeeld een gironummer of een bankrekeningnummer kunnen vinden? Sowieso, de Facebookpagina Norma's Universum staat het als omslag waar het goede rekeningnummer op staat. Ja. En ook op normasuniversum.nl staat ook haar rekeningnummer. Dat is ook de enige juiste.